Welkom in Pril. Ik ben Hieltje van der Molen en dit is mijn winkeltje, de Frieske streekwinkel in Ljouwert. Ik verkoop je producten enkel makken in Friesland. Nou, ik zou me heen, denk ik, wil ik alle lekkere dingen van Friesland onder één dak hebben. Even een slagje door de winkel heen. Voor hele jongetjes tot hele oudertjes. Vegetarische en heel wat de rest. Ja, meisken, van Frieske streekproducten ben je net slank. Het is een heerlijk product en je biedt er waar het bij komt. Je helpt de derde producent mee, of een boer mee. Je bent verder net zo wat mee omgegaan bij dat eten. Meestal wil graag eten waar het bij komt. En daar gaan meestal wel wat voor horen. Maar ja, dan ga je wel wat lekkers en wat unieks. Met oog op de komende feestdagen maakt weer mooie pakketten voor elk wat wilt, ik voor elke portemonnee wat wilt. Dus van een groot pakketje, allemaal iets fresco. Dan ben je welkom.